Ik heb al een paar dagen niet meer gevlogd. We zijn lekker vakantie aan het vieren. We hebben hier hele leuke mensen ontmoet. Nederlandse mensen. Daarmee hebben we gezellig een paar avondjes doorgebracht op het terras. Nu lig ik bij het zwembad. Toen dacht ik, nou, ik ga maar eens even vloggen en vertellen wat er allemaal gebeurd is. Ja, we doen gewoon lekker rustig aan. Lekker relaxen, boekjes lezen, zoomen. En s'avonds drinken we gezellig wat op het terras. En we komen steeds weer bekende mensen tegen in het hotel. Die er vorig jaar ook waren. En het personeel is super gezellig. Ik heb al twee avonden. En met de receptionist die er in de nacht zit, heb ik gezeten en gekletst. En mijn filmpjes laten zien. En echt super leuk. Dus, en nou, nu is het ene laatste dagje. Gaan we nog even genieten. Ik kan nu wel even het terras laten zien. Kijk, hier achter mij zie je de bar. Daar kunnen we wat drinken halen. En daar zit ook meestal de badmeester. Dit is het terras. En dan hebben we daar een binnenzwembad. Daar ben ik vanmiddag ook even in geweest. Er zit ook een sauna. En dan heb je daar het restaurant en het zwembad. We hebben gisteravond buiten gegeten. Daar loopt de badmeester. En dit is het zwembad. En alle bedjes. En onze slaapkamer is daar. Op de eerste verdieping. Tweede raampje. Ik weet niet of je het kan zien. Dus we hebben ook zo'n terras waar, met lichtbedjes. Dan kan ik een beetje de lobby laten zien. Zo, let's go. We gaan hier naar de lift. Dit is het trappenhuis. Kijk. Hier is de lift. En hier is het trappenleden. En het zwembad. Achter die deuren. Nog een trap naar boven. We gaan nu de lift in. Jullie zullen wel zeggen, waarom neem je ons mee de lift in? Maar de lift is super klein. En dat wil ik jullie toch wel laten zien. De lift past echt op een centimeter nauwkeurig. Hij is zo groot. Zo gaaf is de lift. En aan de voorkant sta ik ook al met tenen tegen een andere deur aan. Want we gaan dus meteen aan de andere kant uit. We zijn nu in de hal. Kijk, daar achter me is de bar bij die trap omhoog.
Er staan hier allemaal pilaren. We gaan even een rondje rijden. En hier is de receptie. Hola! Oh, selfie! Dat is Sebastian van de receptie. Dit is de buiten. Aan de overkant is de supermarkt. En hier kan je lekker chillen. Allemaal stoelen. En hier een tafel met mooie bloemen. Waar ik laatst ook gefilmd heb. Dit vind ik echt het mooiste van het hele gebouw. Een prachtige trap naar boven. Kijk hoe mooi. En vooral hier het plafond. Het is zo mooi. En vorig jaar in 6 maanden tijd helemaal gerenoveerd. Het is echt zo mooi geworden. Kijk, hier is de deur naar buiten naar het zwembad. We zitten nu ook allemaal mensen te eten. En als ik daar bij de hellingbaan naar boven ga, dan kom je uit bij het restaurant. Daar gaan we zo heen. En hier heb je nog allemaal foto's hangen van hoe het er eerst uitzag. Want het hotel staat er dus al sinds 1952, heb ik me laten vertellen. En hier zie je foto's van 1992. Klein. Ja, het is nu zo groot geworden. Maar hoe klein het toen was. En vooral hoe weinig er omheen is. Dus het is helemaal een uitgaansgebied. En toen was er gewoon nog vrij weinig. Alleen de hotels en een paar winkeltjes. Hier, dit was. Heel leuk om te zien. Gewoon hoe zo'n hotel zich ontwikkeld heeft. Nou, we gaan nu naar het restaurant. Ik had beloofd om nog even onze hotelkamer te filmen over hoe het eruit ziet en over de speciale faciliteiten voor mij met mijn rolstoel. En we zijn heel erg positief over dit hotel. Daarom zijn we ook dit jaar weer teruggegaan naar ditzelfde hotel. Het is nu helemaal verbouwd. Het ziet er heel anders uit dan vorig jaar. Maar het is echt zoveel beter geworden. Ik ga jullie meenemen door de hotelkamer. Ik sta nu bij de deur van de kamer. Achter mij is de deur. Ik ben nu net binnen. Hier is een hele grote spiegel. Dat helemaal tot aan de grond. Hier gelijk rechts hebben we de badkamer. Zo. We zijn nu in de badkamer. Hier is het toilet. Je ziet dat er 1 beugel is bij de wc. Dat was vorig jaar. Vorig jaar waren er 2 beugels. Maar die zijn. Daar had ik niet zo heel veel aan. En nu hebben ze nog maar 1 beugel. Maar ze hadden mij verteld voordat ik hier naartoe zou gaan. Dat er helemaal geen beugels zouden zijn. Dus ik was heel blij met minstens 1 beugel. Daarnaast is best wel veel ruimte. En ik merkte ook dat die ruimte best wel vervelend was. Met de transfer maken. Daarom heb ik samen met mijn moeder bedacht om een tuinstoel van het balkon te pakken. Die hebben we daar in de hoek neergezet. Zodat ik me daaraan kon vasthouden
als een andere beugel, zeg maar. En dat ging eigenlijk op zich heel goed, want ik kan met mijn hand niet, zeg maar, bij die beugel die daar aan de muur zit, bij de föhn. Daarom hadden we deze oplossing bedacht. Verder zie je een lage wastafel waar ik goed onder kan. Hier een grote spiegel. En hier zie je de douche. Nou, dit is een hele grote vooruitgang met vorig jaar. En toen ik dit zag op de foto's, werd ik al heel erg blij. Want vorig jaar kon ik helemaal niet douchen, omdat er dus een bad was. En dat was gewoon echt onpraktisch. Dus toen heb ik iedere dag met mijn hoofd voorover in de badkuip gehangen om mijn haar te wassen. En nu is er gewoon een douche. Ik ben echt zo blij. Ik heb iedere dag lekker kunnen douchen na het zonnen. En echt super fijn. Het stoeltje aan de muur kan je er aftillen. Dus ik heb ook gewoon nagevraagd. Normaal hangt dit stoeltje er niet. Maar ze weten dat er iemand met een rolstoel komt, hangen ze dit stoeltje op. Dus daardoor kunnen ze de kamer ook gebruiken voor mensen zonder beperking. Het is een hele grote klapdeur. Hele grote regendouche hebben ze daar. Super lekker. Alleen als je die gebruikt, staat de hele badkamer vol stoom. En een beugel hier hangt er ook om je aan vast te houden. De deur kan je helemaal openklappen tot hier. Dus dat is echt heel fijn. Je hebt echt ruim een meter om onder de douche te stappen. Dit was het belangrijkste van de badkamer. Dit is de slaapkamer. Hier de televisie. Kijk die lichten daarachter. Echt zo gaaf gedaan met die panelen. Hier een tafeltje, daar staan onze koffers. Dit is het bed. Met daarachter ook zo'n heel groot paneel met lampen. Het ziet er echt zo gaaf uit. Ik vind het zo mooi. Daar zie je de kledingkast. Kijk, je kijkt helemaal door daar naar het balkon. Het is echt een super ruime kamer. Alleen deze paal hier, dat is een beetje jammer. Maar het is echt een steunpilaar. Vorig jaar zaten we in precies dezelfde kamer, kwamen we achter. En toen zat er aan de binnenkant van deze pilaar zat een hele grote spiegel die nu dus naast de voordeur hangt. Praktisch deze paal, want je moet met je rolstoel wel goed kijken. Ik slaap dan aan deze kant. En je moet goed kijken dat je met je rolstoel hier tussendoor gaat om bij het bed te komen. Of dat je omrijdt en via de kast naar het bed rijdt. Dat kan ook, alleen dan moet je wel een grotere draai maken met overstap. Daar zag je in de kledingkast al. Met een hanggedeelte en een leggedeelte. Hier hebben we nog een bureautje. Deze stoel hoort natuurlijk normaal achter dit bureau. Maar die hebben we aan de kant gezet voor mij. Hier staat nog een grote stoel. Daar hebben we nu onze kleren opgelegd die we morgen nodig hebben voor de terugreis. En dan komen we bij ons balkon. Het balkon is op zich wel mooi en lekker ruim. Vorig jaar keek je hier vandaan gelijk op het zwembad. Dat was heel fijn. Maar dit is dus een aangepaste kamer. Alleen hebben wij dus nog een gedeelte, een wat groter balkon daar met twee lichtstoelen. Maar dan kan je dus als rolstoel niet komen. Het idee is leuk, alleen voor mij is het niet heel praktisch.
gaan nog even verder met de rondleiding. We staan nu bovenaan de trap. Daarachter is de receptie. En hier ga je zelf de deur in naar de bar. Dus ik ga nog even aan jullie de bar laten zien. Ik ga nu heen. Wauw, wat een wind! Nou, hier zijn we. Ja, voetbal aan. En dit is de bar. Een hele lichte ruimte. En heel gezellig, gezellige mensen. Dus, nou, we gaan nu naar het terras. Oké. Hola. Kijk, dit zijn de mensen. Hele aardige mannen. En dit is het terras. Met mooie lampen. Lekkere taart. Hola. En hier ben je op de boulevard. Hey. En aan het strand. Hallo. Dat is wel een verhaal. Dat staat jullie niet, hè? Nou, we gaan even lekker wat drinken. Oh, zie je.